Zo, vandaag is 18 december 2020. Ik ben Makeda, ja. Makeda, Surinaamse vrouw. Heel erg verliefd op Suriname. Eigenlijk op heel de Caribbean, Zuid-Amerika. Nilo Peukmoto. Milo ba Amazone. Behalve dat Milo, ik moet Milo over de smaak mee. Milo mi volk, Milo stranansma. En om een reden dat ik me teka film dus op die Tide na 18 december. En sami wan chako na fisi na wan falak Prince Pari sani sa unulek sanasma umusabi. O at so pasensi na ngami, want dis na mijn eerste les. En ko look voor awaka. Maar if abevallen me en me vind aan kwaliteit bon, dan misa gimoro les, omdat me denk dat ik kondoro nou, en zeker na sa met samo verteri, samo so rundale, atin kondoro nou dat dat kies ons schreefie en dat ons stippen uit en pe uang go ng toekomst en fawo waka en nanga sumawo waka. Okay. Voordat we begin, we wang taki eerst wang beginnen nga wang begi, zodat ade bekend dat informatie sa ik moet uit me moven en ik moet uit me. Nou aan dat verteers maar dat sa me denki. Ja, verteers maar sa asanta je schreef sa wang prati ki unos extra nasma. Dus daarom we op een begi. Inanefa nana amaisa. Inanefa tata. Mamboy. Inanefa papa. The Englishman that the ancients of days. The one die ben de before. Volgens dat ding. Meki a universum. Nga ala den stari, ala den planeten, nga ala den sandide. Mekar ala den bigis mafuno. Den profeta. De one di shi. Di shi is de nangatite. En accident voor guide alles disi. En actie ala den bigis ma. Sang sapsa essa voor op uede, zodat a informatie sang ik kon mag wakker wito alamala en dat mag begrijp en dat begrijp maar aan de begrijpbaar maar ook de vier a principali dat we hebben sense of urgency zodat kan prepare dat kan doen de voorbereiding. Het doel voor alles is het doel nadat sapsa op Samunde de Konde 21 december. Nou vallen Prins Pari de 21 december. Want het deed dat hij op een bigi planeet door de in één lijn naar Makandra. En als hij die ziet, neemt Safuru. Een planeet die ziet de in Makandra's aanwezigheid, hè, want die varen voor Makandra man vanuit de aarde bekeken, dat je ziet dat de nap op één lijn naar de aarde. Alles die trouwens meeging in Nederlands en in Sranantongo. Omdat dat na den totaal van met taki. En soms mijn man drukken me uit toen ze boom in awang, dat met takatrawang. Lek van ungwente in Sranang. Anyhow, den toe een planeet is na toe boom bigi planeet. En vanuit de aarde, de wol lukud en de washita den dit op één lijn. Dat want dat de energie sa dosin kon, de aarde, op beïnvloed de makandra, a energie voeding. Mi want dat die de abra energie voeding. Omdat, if uno na sabi, sana de energie die si. En oprespari a de energie die si. Voor samsa, de sansa esta in grondtapu. Dat uno no man roko nanga de energie die si. En omdat uno nasabi, dat don't tak trasma nasabi. Want sa uno nasabi, trasma sabi. Dus, sami wan dumi wa aksi uno fosta ko begin, te kon pispen nanga papira,
En take i Bijbel if i wani. En if i wani da onkang waka samen in a Bijbel. Fuluku ja, sana disi. Maar first sana disi samo abrasametaki. Sana asan disi. A conjunctie. A samenwerking. Voor de planeet is tap wanga, tap baleng. Voordat we beginnen, mi wang een soort ala den brada nanga saf mi wang sani sang masragado libgi unu na baka ina membre boko. Ifungona voordat we beginnen, kom begin eerst. Kom op en nanga wa sweet boko ook to yere. Voordat mogo begin. Kom op en nanga wa sweet boko. Want me vier tak niet de chinse gespannen en dat me nou aan de is maar op papa touwtje even, want die is nou een bompok of blij. Ik ben potengba dat one pisi. Alek fa you setementa na tenten me kunshiteng so grantangi feng arken sonten alibe wan me kibari sonten yaftranga you sefi sonten I just see la feeling my sonten I just see one dancing sonten na jajai muori sonten yaftranga you sefi sonten I guess in a baby my sonten hey you look a grunt up this finish sonten you ne sap moro fafi bijangeng ye axis ref yang asuma yo dwen en if yang den dwen efu sameken sonten you sef no sap moro pay yo bigin pay yo ba anga if yo meken mana tranga you sref fuksa den tem fibo mitanga ten sonten I guess legi sonten I guess in a seigi sonten I guess I live in a megi ma sonten a bribi nom lasi bika wanga do da look to the lukui and na emeka tenten e chawi na ena wande chawi sa dente or winning ten mekumeken ten so meki si mi etangi and praise magado digi mi na seigi I want to give me them word to the metakina crafty for me libi and a passy dim teki make it see me sing a granny make it see ti de me conteri anga lespeta nga saka fasi mami ye no mi ne kori sonten alibe wan make body sonten ya hori you srefi sonten I guess ye la sapasi ma sonten na tranga e muri sonten na jaja me kari sonten I guess me las pasi sonten na sonten Oproep dito. Na dewa na dat moment mo ni tapo na praat. En omdat nu op papa touwtje. Oké, we beginnen. Oké, mi hoop ik alles er nog maar op een Bijbel. Bijvoorbeeld, if we naar Bijbel, nou we beginnen van echt. If we naar Bijbel, naar Ephesians 6:12, dat je ziet dat God tegen je uno, dat fysiek ba, dat une fit aan vlees en bloed, maar we fit tegen principalities. Verander dit even zodat we kan zien, dat we kan volgen even ook toen we zijn met bezig. Oké. Je hoort dat we allemaal zien een voorbereiding samen met je. Een voorbereiding naar disi. Dat is een asa. We allemaal op een Bijbel. Want alle vrouwen die sabi Hebribi. In Hebribi de aten kondoro no tak Hebribi. Want omdat un Hebribi met ons door in a Katibo na way voor Katibo. Maar sa wat tak tide na onderwerp tide osor unotat wok mota uiten maar sa unumus wok mota uiten maar
asan na fa uwang moto uiting. Want hier grond tapu sab disi behalve uno. On sab disi ba uno na sab fa aprespari en sana abelang di uno en sangkam sa if uno na bondru en if uno na staan beki na no u ala fu kenki sang eigenlijk hier grond tapu esen konaw tapu if uno na if ay na upo nga sakit ko wabi focus e wabi tek maatregelen wabi begi asan bispuro sa ekonaw tapu en una apvoeren moro op tide na freda satra sunde en munde wabi takang gado da gado fun take in Ephesians for we wrestle not against flesh and blood but against principalities against powers against the rulers of darkness of this world, against spiritual wickedness in high places. Wickedness. And if you look at a Bible translation thing, vertaling, sang nap ja. Jak nap eigenlijk dat afit sa we fit in grondtapu, de sang sa isa in grondtapu. Anas mafu vlees en bloed lik uno, organisch materiaal. Ana nga de we fiti. We denk dat we fit nga den. Maar denk aan a brain. De aan a mastermind. Baka alasan sa itik uno. En te metak uno metak uno blaka buba. Uno dem chief Katibo. Nga uno metaki. En te metak Katibo mine bedoel so uno blaka nga deklip bradi no so nga cruisewiri. Maar ook toe de wansang motor uit India. Ja, contractarbeiders zo de wankaren. Eigenlijk dan gewoon een soort vorm voor verstoting ook toe en verloochening. Want India na bewan des maar dat die van Java, Indonesië na bewan de wan. Want nooit ino gidem des maar voor jou uit je kon er zomaar weg. Niet zomaar. Maar de auto, ik kan je direct verstoten. If you look bijvoorbeeld naar vertalen, dan is je dat aan een tegen vlees en bloed perfecti. Maar tegen rulers. En wat ruler nou was, maar zij rule. Papa tootjes die niet dat, ja rule me, dat want dat je make me do sa yuani. Of me do sa yuani. Against authorities. Authority, dat want dat je autoriteit, dat want dat jij bepaalt. Against cosmic powers. Cosmic, dat want dat aan de grond tapu. En de cosmic power is ja a darkness takrus aan de ingrond tapu na dingetje are. Onu we wrestle, we fitty tegen spiritual forces, evilness en a evil tegen zou we fitty as do in heavenly places. En dat umusabi. Maar behalve dat umusab zijn een principality. Ik zoek bijvoorbeeld op zo'n principality. Kom zoek even. Vertaling voor principality. Sorry. Meaning of principality. En als je dat nou aan prinsdom, vorstendom. Ja, dat want dat leiders. Zegt het alle, vorsten, prinsdom. Dus tegen dat we fiti, maar denk aan het vlees en bloed. En dan in die echt in grond tapu, maar de na lok to zee dat na hemelzee. Dus oké, kogomoro varen. Apostel Paul, en in loop apostel dat hier, Paulus, want Paulus nou aanvoeding aan een disciples, of de discipelen voor Jesaja, Jezus, Yahweh Shai, tata jou. Mekaar en tata jou, omdat unasran asma elik fagarotak en garotak, anego omane sa idimi. Want gadon je luko a woord sa je gebruiken, na in praat uno iye grontaku. Dus asatak uno no ambege moro in ataal sa abengi uno. Na begin. Dus tu we cargado no we cargado na wa he tratongo. Na tongo sa we karen dat nasra nan tongo. Nasra nan tongo en na yao. Dus tata yao.
Apostel Paul sin kon speciaal na grond tapu voor soort vooral de Gentiles, hè? De Gentiles dat na desma van de Babri structuur voor de bigis maar voor nu. Legde uit sana a Bijbel, omdat uiteindelijk gado voor heer grond tapu, maar gado akwam speciaal volk, chosen volk van priest en kings. Een priest nou een priester en een king nou een koning. En een volk dat die moest leren heer grond tapu, a wil voor gado, omdat gado na moro hewan. En met we kare ook de most high, we kare anana. En atata edu algo kofana na en di ato na grota po ate kishchi fa mama mama na mama mater materi moeder ja oké dat wil ik mo fara is apostel Paul lego uit ja so a understanding voor sabe but sang a Bijbel bedoeling powers of evil. En ik heb het hier geel gemaakt. Die represent het totaal of evil powers that threaten man both heavenly and earthly. Dus dan dat we fiti. Zonder dat eigenlijk we fita fiti is dat maar dan ondersap dat na tegen zou we fiti. We denk ik wel dat na ja de travolk no lobo no de travolk in haat no. Maar de travolk soms me hebben idee dat de sap niet eens sabe doen. De denkt dat de sabe. Maar de na puppets. Want if isap sa edo, takru ati of tadesor uno. Terwijl de akwa membre buku in de ano. Den schreef kan shit no afas haat sa de ap in de ati disi. Amus de wan haat sa. Het wordt gedirigeerd, het wordt georchestreerd, het wordt gevoed, het wordt gemaakt. Want ik vind ook grond tapu uno de moralisme van grond tapu. En toch hier grond tapu. Meer vier een soort je fasi geweten, fasi hadden dan nog. Ja? En voor of uno die moeten uit Katibo, ook een vrede in uno. Een vrede ten opzichte van de tranatie. Maar dat gaat tegen una vrede, zeker in een piste zou we kunnen. Want veer nou een voor de takro, je ook toe. Nou een evil spirit. Yeah. And it is hard to have a strong faith in the spirit if the spirit of fear is on you. And the spirit of fear, de hebi no de ingrond tapu, na COVID. Alles maar vrede no de corona. Alles maar praxe je waar gaan we heen, vaccinaties, verplicht of niet. No was maar in een normaal denk je natuurlijk voor take een vaccin door wat het protocol, waardoor het proces van testen en uitproberen en testen uitproberen. No was maar no one tot inschrijven je een soort van proefkonijn. Dus en ja, zei de je betekent zo van if you chin if je ziek was ziek is chin je herstel inschrijven je heel inschrijven ja oké es gar no ki uno wa je voor vrede gar dat en to an uno wa je dat napta in 2 Timothy 1-7 for God had not given us the spirit of fear, but of power and of love and of sound mind. And in aye dis mi wantak nanga uno. Mi wantak nanga den franasma. Den sabitak agado sa mek uno. Dat agi uno power, agi uno lobby en agi uno verstand. Dat uman begrijp, uman basisani. Is nanga poni dati af nanga sabi dati waka go in a les isi. If you look on Hosea 4 says lack of knowledge, dat want tak maar gebrek aan kennis. Dat tak into. My people are destroyed
for lack of knowledge. Because you have rejected knowledge, I will also reject you as my priest. Since you have forgotten the law of your God, I will also forget your children. En agado abrasame takina agado sang make one covenant nanga desmafing nanga isma in our testament in Deuteronomium. Alla blakasma sa nawang pinfu Katibo is ina sa Deuteronomium is ina sa ba our testament. Ino begrijp ik presi in ontapu en ino begrijp sa sangay. Ne begrijp dat iedereen tra na het zie sa nooit na sabsana Katibo. En zo was het ja vroeger was er slavernij. Gado en straf en volk nanga sa aba convenant nanga sa agi wetten. Sa aba overeenkomst na yon van convenant na wa overeenkomst i tekenen en ondertekenen na wa brodo en gado taken blot in blot out. Unu afwan koloko dat di ungo ina enter go ina contract na gado. Gado me blego no ule Deuteronomium want gado teka grasi brodo abrodo fula abra uno en de bigisma uno tak tot in de eeuwigheid we omschrijven na contract. En voor die bigisma uno tai umpot na een contract besi wabi volg de regels van God sang dit tussen uno na gado in een contract. So gado taking since you have forgotten the law ataken lukuja the law of your God no asranas manasap sana the law of our God. We have forgotten the law of our God. God lik for den desmaf Allah, den chief Allah. Apwa law de karen sharia, so den chief God ook to apwa law. En zolang we saben, den chief no den bakaking etango in Katibo. En alle sawa actide, na I go ook to abra Katibo. Want a conjunctie disi sa ekomonde. Ik zat te lezen eerder dat de planeet is zo dichtbij voor elkaar. En alle te lezen slavernij. Wakan en baka. De laatste slavernij na die 1623 volgens mij. In 1619. Ka 1619 daar. Dan begint Katibo desmaf uno. En daarvoor 400 jaar, want onder 400 jaar a conjunctie die je komt. Dus uno sa onmekend die mij, nooit meer uno meken mij. Wat uniek san sa washi. Maar in 1226 ook toe a conjunctie die je voor Saturnus naar Jupiter bende. En dat ding toen als het ware den Indo-Europeaan den tik eigenlijk. Want Europa ben blaka, des maar des tuka, die de na leri disi, des saptak Europa ano ben blaka fosi. Alla den blaka Europeaan, den black Celts. De worden vernietigd en Katibo tek den. En laatste one, Katibo tek unu na den 10 stammen. Sangado leiden we naar a promised land van Shem. Maar dat nou een trales die de min ook opraken. Ja. Dus. Onsabi. Als Saturnus naar Jupiter. Samenwerken sa do abdi uno. Nou samenwerken sa offeri uno. En uno moest dat nou. Va uwang. Kawo ko varen. Kawo wave mee tapa a energie. Sa ekon nou dan grond tapu. Want nou een boot of energie sa opon. Wat free ons reven na want dat ook verstaan. Ulosu. We kontromba kasang umus de dat na een king priesteressen, profeten. Even wanneer of niet als de unu DNA. Daarom des maar wang fok un DNA op to nanga vaccinatie. Want we hebben die dat om een gamma ik moet gamma ik moet uit asum ik napi via melanina napot na tapo isap sa gama do nga Bruce Beneto ama sana hello di agama na ke look sa control hello na bro no de taki hello na hello uno maar
Dus usap sa o tekuno. Sabi. En daarom nu aan play. Want to film sang dit op internet ook kan zoeken. Maar omdat niet de nou bezig dan moet zo doen. Oké, we wakken eerst naar de eerste film en daarna Jupiter en Saturn, The Great Conjunction. En dan voor primary school, dat wil zeggen lagere school. Kijk dat de. We beginnen met dat eerst. En in hem lukken afro sa etaki, maar aki de woord sa afro etaki. En met dat gusto ini met iye man nga iye partner na ise da. O ala tu teki. Met ka saka gusto ini, zodat iye ook te kan wiki. DNA opgeheugen. Oké, we beginnen. Month of the year 2020, the largest planets in our solar system will align in the sky. The great conjunction of our time. And a new era will begin. So yeah, that's going to be pretty cool. The planets in the solar system are all orbiting around the sun in a sort of imaginary disk, but they all move at different speeds. Sometimes we see them very far apart from each other in the sky, but sometimes they get very close or even line up. For a whole week in December 2020, if you look at the sky, you will see Saturn and Jupiter very close together. This actually happens every 20 years. But this time it will be the closest these two planets will be in the sky since 1623. That was 400 years ago. That's all the way back to when Galileo Galilei was alive, and just after flushing toilets were invented. But how much do we know about these two planets? Kijk, wanneer zij praat ze vanuit een heel Europees standpunt. Wij, Zuid-Amerikanen, en iedereen die denkt dat alle zwarte mensen, alle gekleurde mensen naar Zuid-Amerika, Noord-Amerika, Caribisch zijn gebracht door de Europeanen, of door de blanke Europeanen, dan wordt het tijd dat mensen niet weten dat toen Columbus kwam, dat hij Indianen tegenkwam. En de Indianen, die leven daar nog steeds. En de Indianen, dat zijn wij. Maar daar maak ik een andere film over. Want we zijn ons nu allerlei andere namen gegeven, zoals Maron en al dat soort dingen. Maar dat zijn we niet. We zijn gewoon de zonen van Jacob, die zonen van Israël. Ze wisten niet dat de Europeanen, die mochten niet naar Noord-Amerika komen. Ze konden het niet. Pas in 1492, toen onze mensen natuurlijk voor alles hadden gedaan dat God boos werd. Maar ook daar komen andere lessen over, al die boeken heb ik. En ook daar komen lessen over. Pas in 1492 weet Buba, poten foto tap buron tapu. En hoe allemaal sap sa den danga den bekis na fono. Dus ading kita ala ingi na gratis virus, maar ons stoppen om pore met de ide. Dat nou kan de volgende film zou maken. Want tekeningen de films de alla de sande. Dus voor denk je dat ingi een gratis virus. Dus maar dat die veel zie je ook dat ze geïmporteerd zijn uit Aziatische landen. De Azteken, de Incas, de Maya's, allemaal Israëlieten. Allemaal onze voorouders. Ons doen precies dat paar agron voor de bekisma fono. En trouwens heel grond dat op een blakka, dus heel grond dat op een fono. Zeker de noordelijke kingdom, dat waren wij. En de zuidelijke kingdom, die bestond uit Juda, Benjamin en de Levieten. Die heel veel van ze zijn nog in Afrika. Maar de weet man panjang heel grond tapu en panjang. En de kinky moest ze voeren, zodat zij teetje broeien, bakken dat teetje orde. Maar je bepaalt toch. Maar Afrodis het in Luku alle vanuit Europa. Oké? Okay? Jupiter is the biggest planet going around the sun. It looks brown and orange with many swirly clouds. It was named after the king of the Roman gods, but was discovered for the first time almost 3,000 years ago. It is the fifth planet of our solar system, after Mercury, Venus, Earth, and Mars. Jupiter
has 3 very thin rings that we cannot see from Earth. It also has 79 moons. Europa, one of the biggest ones, has large oceans where we think we might find life. At its closest distance from us, in a boek voor Melchizedek, dan begis maar van liep naar bakken, dat gado met aarde, een pressie voor een soort van proefperiode die ono, voordat kan gaan scoren, ja, zo voor leren, sana verantwoord zijn om te voor vrije wil. Gado taken toe, alleen de aarde heeft hij bewoonbaar gemaakt. En de bigisme de Europeanen alle den ook voor de bigisme van de sap alle des ambitie. Dus alle leefden we hier. Dat ja, we hebben weer een planeet gevonden met water en misschien is het leven dan mogelijk. En we hebben beleven voor leugens. Ze zijn ons alleen maar aan het misleiden. Ze zijn ons aan het misleiden voor wat er eigenlijk in de toekomst op ons afkomen en komt. En wat er op ons afkomt, mensen, het is echt tijd dat we wakker worden. Dus alleen de aarde op dit moment is wat het is voor ons om hier, om daar scoren, ja, om daar scoren bangen. Jupiter is 365 million miles away. If we took a jumbo jet going as fast as it can go at 570 miles per hour, it would take us 73 years to reach it. Jupiter takes 12 years to travel once around the Sun. That means I would only be 2 Jupiter years old. How old would you and your family be in Jupiter years? Okay. Fun fact about this planet. Dit is dan Jupiter, hè? Je wil jumpen morgen varen, dat is naar Saturnus. Now this is Saturn, the 6th planet in the solar system and the 2nd largest one. It was named after Saturn, the Italian god of agriculture and the Roman god of time. It was also first documented 3,000 years ago, but its rings were only seen much, much later in 1659 by the Dutch astronomer Christian Huygens. Talking about its rings, Saturn actually has more than 30. They are so wide that they could fill the gap between Earth and the Moon, but they are very, very thin, only half a mile in height. Saturn is known as the king of moons, with 82 moons and hundreds of other little satellites. Titan is its largest moon. It has lakes and rivers and seas just like Earth, but they are not made of water. They are actually made of hydrocarbons like petrol. Saturn takes a long time to go around the Sun, 29 years. I would not even be 1 Saturn-year-old, and my grams would be 3. Planet fun fact: Saturn has such a low density that it is the only planet that would float on water. Now, who's up for playing a short game with me? Do you really know how big Saturn and Jupiter are? Let's all get some paper or cardboard, a ruler, and a pencil. On the first paper, draw a circle of diameter 3 centimeters, like I am doing. Color it blue and green if you want, and cut it out. This is the Earth. How big do you think should we draw Jupiter and Saturn? Pause the video, do it yourself, and come back for the surprise. Done it? Well, if this is the size of Earth, this would be the size of Jupiter and of Saturn. Jupiter is 11 Earths wide, or 33 centimeters, and Saturn is 9 Earths wide, or... Okay, dan weten we dat ook. Okay, kami wang gumora fara. Nomi wang go eigenlijk dapat pisi pero futer toch? Wat het eigenlijk inhoudt. A conjunction. Wat houdt het eigenlijk in? Pedante. Ja, pedante. Okay. Competentia. Also taking a break from posting between the 19th and 27th of December. So if you order during that time,
you might have to wait a little bit extra to get your calendar. But if you want the calendar before Christmas, it's best to order as soon as possible. And the second quick announcement is that I will be co-hosting an astrophotography workshop in Portugal in July 2021 with none other than Brendan Van Son. So to find out more details about that workshop, there will be a link in the video description down below. Now, coming up this month, we have a total solar eclipse, the great conjunction of Jupiter and Saturn, which you can see behind me at the moment. There's also the Geminid meteor shower, which is one of the best of the year and also falls on new moon. The winter circle is dominating the night sky now, and it's full of good star tracker targets. Now, before we deep dive into all of that and more, a quick message from the sponsors of today's video, Skillshare. Skillshare is an online learning community for creatives. Al deze veel te veel uitleg en reclame. Was ik ook niet van plan. Anyhow, pura maar even. Want waar gaat het eigenlijk om? De toebigi planeet dat de energie, de werkzaam en voelbaar tapuro tapu. En uno offering. En kon ik even van de energie voor de planeet. We doen eerst gaan naar planeet Saturn. Ik heb pas verteld over Saturn. Saturn watches you, watches your action, watches the deeds that you do in this life and previous life, and gives you the results and punishment according to those deeds. This is why Saturn is actually called the judge in astrology. He is the law field. He's even more of a law field than Jupiter, because Saturn is all about judging you. He's there watching you, watching your actions. You know, he limits you. You know, because of your past life's deeds, he's going to restrict you and limit you on achieving certain things until you either pay that debt off in this life on time or the next. And this is why people say, you know, Saturn creates poverty. Saturn is the most malefic planet. He can give a lot of misery. No. In a way, if you look at it on the broader spectrum, Saturn is out there giving you, which is his job, giving you the punishment of all the bad deeds you have done. So you might as well get all those bad deeds now. So once they are done, once the debt is paid off, that's when your new cycle begins. Oké, tijd stop even. Saturn is een punisher. Hij is vadertje tijd. En een papa ding. Dan heb ik niet put op een patootje. Zo'n ding. Saturn streng. Nou, een strenge planeet. De kare ook toe Kronos. Ja, is een mannelijke energie. En degene is Jawaka. Hij is een gouverneur. Hij is streng, hij is vader. Oru. Hij is furu. Maar je hebt voor ook tranga vindt. Want hij heeft niks zomaar. Op een gegeven moment, dus maar begin sacrifice die Saturn. Waarschijnlijk ook voor de biggest maar voor want bij appareren dat kan ook draaien bakadjo. Maar de les dat ik kon eten. Maar Saturn nou een man energie en Jupiter nou een omasma energie. En dat ik ja wijsheid, groei, creativiteit, wisdom, lobby, samenwerking. Maar dat hoor je dadelijk in. Dus dat Saturn nou een mannelijke energie. Okay, and this is why when Saturn is well placed in your chart, that tells that okay, this person must have done a lot of good deeds or must have done something right in his past life in order for him to receive all, you know, all the success and all the wealth in life. This is why Saturn represents wealth in astrology. It represents career in astrology. It represents incoming gains in astrology. Okay, and this is why Saturn is the most important planet to look at if you want to see if somebody's wealthy or not, besides your 11th house, because Saturn representation is signified by the. Okay, dit is meer individueel, maar Saturn moest dat zijn in India zijn die mensen natuurlijk echt bijna meesters in het leggen van astrologie.
kaarten. Ik kijk naar het collectief en ik kijk naar ons als natie, want wij zijn één natie. Maar je ziet wat Saturn doet. Kom wat kan morgen varen, want misschien heeft hij nog een paar leuke dingen te zeggen. That controls your career and your incoming gains, because Saturn originally controls Capricorn and Aquarius in astrology, which represents the 10th house and 11th house of astrology. 10th house is your career, is what... Ik ga hiermee stoppen, dan ga ik even naar Jupiter, want ik wil niet al een te lange film maken. Nou, wat zegt astrologie over Jupiter? Of a personality, and as much of an individual personality as, say, your Mercury sign, your Sun and Moon, especially. So this is less to do with our normal everyday interactions and more to do with a bigger view, the larger view of life. And especially as you get further away, it's much deeper, right? Now, the sign placement, very general, because as you can imagine, these planets move very slowly through the constellations. So anyone with similar signs, it's more of a generational thing with the outer planets. But once you get into the house placement, it does get quite personal. So, having Jupiter in the 7th house, for example, the house of relationships, this is someone where that Jupiter energy really does come alive in their relationships and really would shape their personality quite a bit. So it depends on, specifically the how personal it is, and houses are very personal because they're based on your birth time. And also, looking at how it's done through the signs gives it that hue. And especially if you have any aspects to personal planets from the outer planets. If you have like a trine from Pluto to like your moon, that would be very, very personal to you, shaping your moon energy. So a lot of it depends on reading the chart holistically, but generally the outer planets are much less personal on a daily sort of experience and much deeper. Slow. Dus wat hij eigenlijk zegt is dat door Jupiter, ondanks alles globaal in de wereld gebeurt, Jupiter in making ook toe individueel, persoonlijk groeipad start. Dus Jupiter na mama vrouwelijke energie. Is je van den biggie, dus if de energie dat de en hij schijnt komt op grond tapu. Dat we dat een mannelijke en een vrouwelijke energie dat die. Wanneer wiki langa on na uno. Maar energie dan vanaf monde. Energie dat we denken, want we vieren meteen, we gaan het meteen voelen. Maar dat zijn grote planeten. Er worden deuren geopend. En dit betekent een shift voor ons. En met een shift bedoel ik dat we allemaal upgrade. Bij ons heeft dat let me upgrade you. Nou, de planeet is het hier in een grond dat we upgrade uno. Maar sana aprenspari voor uno. Higi uno lek Katibo. Uno Surinamers. Den trafocus sab dat afaan dis account, want de ap alla de informatie die den chibri dengi uno en dingen lezen en ja uno ne bribi wana aflux antek uno maar i alla den buku sa dingen lezen den otege uno nooit dat a convenant sa the most high gado anana mama nanga atata nanga uno dat a convenant ana broko en dat baka a 400 jaar vanaf de laatste conjunctie, un frino. En dat agado san ben draaien baka jono, draaien visie baka jono. Maar aan dat die wang, alleen heerschepping, arki baka. Verwel kom unu baka in de schepping. En de metak unu metak den king priest. De wang sa ai ben tapu san besribi. Dus no was ma ingon tapu no tegi unu dat free en dat alla den planeta sabi en dat energie sa ik moet uit het universum no naf heel unu alla fasi. Dus het beste sa kan doen no kom ik moende en dat ik me ka film die nadat vastie. We moeten echt gaan vasten. En wat is vasten? Sana vasten. Hoe sap sana vasten? Vasten.
ina membre buku. Alla leeste den profeta, den bigis maf uno den kono, den judges, den rechters. Des masam ben een stuur uno lek volk. Alla leese sa den ben een de ben wan bereik wasani. Vooral de maas maf uno. De be kawan, de be begi. De umas de be fasti. Want sana fasti ina membre buku. Ina membre buku fasti na het komt vol anap jaso, hè. Fasti e kom voor de ade prinspari dat we een spiritual breakthrough, dus broko doro, eh? Due to the burden of life, dat alibi hebi junwa, we broko pura hebi dat nou tapu. Dat we vasten. En in doen vanuit akrin voor je ati. Abif luku yu sti, abif luku yu mahi, abif luku yu meti, aschief, in tak nomi no nyang, mo pina yu. En dat, if je pina a vlees voor je, dat je kies waar een spons voor de spirit, voor de Most High, voor de jeje, de engelen. Zelf den planten en den dieren of hier. Want alle leeste was aan de niet mag. Dat je doet echt in een matter, in een materie. En dan met grap. Een heilige geest. Gen karen faiwani. Me karen mama Aisa. Ai, me karen mama Aisa. Zo aitak na namin. Mama Aisa. In een matter. En dan met grap. Het is de heilige geest. Holy Spirit. En na umma. En na ammaf ala van die day. Want dat je altijd kan. Alla zonde. Ooit toch. Je kan vergeven. Maar. De blasphemy amma. Ik van nou een blakke man want ik in tegen dat boy imma disi imma dat die. Hij had hier. Nee. Dat je ziet dat dat jou. Want die de carrière is het nou een blakke man. Ik koos een blakke man imma. Hij had ding. Hij had een gevaarlijk. Kan de mogelijk hij had een trafor. Hij had een blakke man. Ja. Dus. Ons chino chinso na een film in film zijn nou een conjunctie. Een conjunctie nou een actie toch? Gewoon lazy. Dat toe of moro hemel lichamen. Ik kon samen. Iwan een pis van iwan zo'n ding. Iwan pisi voor iwan pis ding. De samen. Je kan shiden samen tak wale vanaf grond tapon. Dus nou een samenwerking. Uno moest alert. Want alle de lazy is zo een conjunctie. Ben vinnig. En bigis maar van goeie Katibo. Dus eigenlijk, me ask mezelf af, dan een COVID toch? Dat ben ik aan doen aan uno, want even a twee na laatste, bijna alle blakken in Europa, denk ik. A twee na a laatste, denk ik, alle en vervoer uno historia in Noord-Midden en Zuid-Amerika, de landen van Shem, hè? Promised Land. Ik ombrief dat uno allemaal uit Afrika ontmoeten. Dat is wat doet dus leed naar uno. Dus voor dat dan sa, sami wa akso no mi wa begono. Mi wa begono dat Monday 21 december sa ik kom de mi wa begi alastra nasma. Mi wa begono dat ko orwa fasti. Ko wala malak unaforo ko wan akofete e oro na uso. En me kon vrede me actie uno teka membre buku. Bigi lees in Deuteronomium, bigi lees het Oude Testament, bigi lees die want wiki, wiki. En if we beloba film disi, dan moet met moro, omdat ko iwan pisting, ik va abede in Malachi atakito, dat the Book of Remembrance. Kom zoeken even. Malachi ben tak Book of Remembrance. De bot je grond op buku zodat uno herinneren schrijft. Bak abo tu bij tak remembrance. Lukuja di Malachi at napo. Hier. Pe at napo. Pe at napo. Anyhow,
Dis aan alesti de, maar ergens in Malachi ik napu dat in atting in de laatste tijden van voor unu voor grondtapu voor een Katibo te a rulership voor de tranatie abra unu bokba dat boeken voor remembrance bokong en in den boeken voor remembrance unu bofen unu geschiedenis baka en den boeken de me abwanko loko dat me BIDDEN en if uman BIDDEN me begunu brada nanga sa BIDDEN omdat den bigis maf unu sa unu bereik i grond tapu me begrijp maar me begrijp dat den be jarusu nou tapu en me stap tak aan het den tiro dat na den bigis maf unu straf unu omdat den bigis maf unu de tak rusani telak di den kier tata jou di den kier en de tak mek a murudu fu tata jou fadon tak unu nanga dem chief unu tego mi tego afo den bigis maf unu de mofo Katibo unu man gado file isa memre buku tem de sabe me buku barana nga sa tak na dem bigis maf unu lip ala de fandis na bakagin unu omdat de tak wan pisten bo kontak u ai bos roto en dat unu bosak mo roto mana unu en dat den trawang den traras want u ala mala motof adam maar dat de bodwanga unu omdat de na wan libi onder unu ai maar dat na wan trales dus barana nga sa praat a film disi want ifu alamala kona makandra tegelijkertijd vanaf sofusong opo de son saka begin begi begin kara gadof unu begin kara nana begin kara mama begin kata tayau siden draai den baka no gide wet ma want te den draai den baka gide wet man tade shi unu te den draai den baka gi unu de shi de wet man ma karma must kisen strefi baka ala sansa alas matu tegen unu gado taken tu dat de wansa Katibo den kinfeng de wansa broko unu dat de kan mek den borsnat dus sami wan tegen unu ko fasti munde nang hau alamala massaal en ko begi wala mala a her ting sa asung eschijn we begi we karana na aksing bek atekorak gi unu want unu abwanga do sa effet ju unu tote wo lees a bible watching wo kaden de engel de winti den konfo want de na umpigi brada zelf Lucifer na wan konfo en eng aben presi ook tu wan piste umbelobeng ai ma jaru sufeng me ka fadon ka grong ina bukuf nog wo behandel dat die maar mina be wan kona nga film di te maar me aksu alamala munde sau kong het liefst geen seks, het liefst geen eten van vlees, het liefst helemaal niks eten, alleen maar drinken en alleen maar bidden, karda alamala. En onder de praktijk, ja, laat een conferentie, kado de alla presi, en de engel de wind naar de eif kado. Dus dan alla speki fasi, dan alla lobby in me ate, dan alla saka fasi. Ko beki ko fasti, en ko beki den de one de haat uno, ko beki den pot in a atifu ananaf ke japon, ko pot de ina anu fu a mama isa en ina anu sta jou. Da ko luksa op zijn, want dit ben de attentie de vernietig uno, volledig, maar ko luksa op sa. Dat na sami wa actie, met begunu. Ko begi nanga alamala ala blaka buba ko begi me begunu ko begi dat na sawa aksi nangala sakafasi nam yo ante egunu tangi en de mogwe no nanga ja wan poku bakawan mina kapot wan poku mina kan go gewoon zo dus moest pot wan tien poku en dan bakken Jouw PD we broma tutu se cara jouw PD anaka jouw akumatima jouw PD
sem cara, yau. Vem pra matuto sem cara, yau. Vem pra matuto sem cara, yau. Stramani tutu sem cara, yau. Vem pra matuto sem cara, yau. Stramani tutu sem cara, yau. Anaka yau, yau akumatima. Anaka yau, yau akumatima. Anaka yau, yau akumatima. Vem pro matuto sem cara, yau. Vem pro matuto sem cara, yau. Vem pro matuto sem cara, yau. Stramani tutu sem cara, yau. Vem pro matuto sem caro. Stramani tutu sem cara, yau. Anaka yau, yau akumatima. Anaka yau, yau akumatima. Anaka yau akumatima. Dinegre kondre odie, disana kondre odio, digoro mama odie, sopala yawe barode. Dengoro kado odie, de watra venti odio, de busigado odie, sopala yawe barode. Ala pipli odie, hisembe odio, ala sama odie, ofasi uankrae. Gigoro mama odie, sobala yawe barode. De watra venti odie, sobala yawe barode. De busigado odie, sobala yawe barode. Ala pipli odie, sobala yawe barode. Oh yeah, yeah, tata yawo, oh yeah, yeah. Oh yeah, yeah, tata yawo, oh yeah, yeah. Bala yawe, oh yeah, yeah, tata yawo, oh yeah, yeah. Srama ini kombo, oh yeah, yeah, tata yawo, oh yeah, yeah. Oh yeah, yeah, bala yawe, oh yeah, yeah, tata yawo, oh yeah, yeah. Oh yeah, yeah, tata yawo, oh yeah, yeah. Oh yeah, yeah, tapugadu, oh yeah, yeah, tata yawo, oh yeah, yeah. Oh yeah, yeah, tata yawo, oh yeah, yeah. Tata yawe barode, yawe kwasra maino.